Okay, ich will von dir Mehl-Tortillas backen. Viele Menschen, die weten, was jemand gemerkt, aber das sind immer so eine Mann, wo das Wort fremdet ist. Und von der wollte ich das wissen, ich hatte mal gemerkt, aber ich wollte in Heimel war merken, ich krieg ein frisches Rezept von meinem Freund von Oklahoma. Ich wollte dann sagen, das ist ein Eifje. Und immerhin, nu will ich die Tortillas merken, ich wollte ein klein bisschen anders merken, was die gewohnt sind. Von immerhin, dass je hier sein kann, check mal. Ich kann, das wurde früh vielleicht nicht gleich, aber hier hat man das Rezept abgeschrieben. Und dann, wenn ich mal Tortillas backen, dann brauche ich bloß das oben merken und hier mit non checken und hier das alle rein merken. Und dann backen wir Tortillas. Nu will ich wissen, wo wir von der Mehl-Tortillas backen. Okay, da werdet ihr wissen, was wir hier alles haben. Hier haben wir 3 Köffel Mehl, 3 cups of all-purpose flour. Hier haben wir 1 Teelöffel Salt, 1 teaspoon salt. Hier haben wir 1 Teelöffel Backpulver, 1 teaspoon baking powder. Und hier haben wir 1 Drittel Köffel Schmalt. Wir haben hier von der Brotfett oder Schweinschmalt. 1/3 of a cup of lard. Or if you don't have it, you use regular oil, cooking oil. Und hier, das ist sehr wichtig, hier haben wir 1 Köffel warmes Wasser, 1 cup of warm water. Nu werden wir das addieren. Na ja, dann erst dort den Dich addieren. Erst da das warme Wasser drin, dann das mal gut warm sein und dann da das Schmalt drin und dann das Backpulver und das Salz. Und dann das Geschät durchrieren. Nou, als je het durchgeriert hebt, dan fang je aan meelmank te schaten. En man liep best op eenmaal. Als je zo zijn kan. En zolang je kan met zo'n whisk, met zo'n ding dat je hang hebben, met dat hier, maar het is beetje nur dikke schmatter is. En dan als het tijd met reine hang de mank ramschneden. En dan doe je daar een beetje meer meelmank, wat je een fijn deeg aan. Ja, und das je sein kann, wir haben hier nu al mit mehr Mehl bei gedaan. Nu haben wir hier een feiner Deeg. Dan haben wir nu de Kammer uitgenomen. En dan snijden we den hier van ungefähr een stuk 5 oder 10 Minuten. Wat we een fijn, weken Deeg haben, wat met z'n een klein beetje meer Mehl bij. En dus je zijn kan, dat is een zeer kleiner Rezept, weil jede große Familie haben, da will ihr das vielleicht doppelt oder vielleicht 3-mal doppelt nehmen. Aber wir wollen von der bloß ein kleines Rezept merken, weil ich hier von ungefähr 5 bis 10 Minuten schneiden. Die sagen immer, dann, wuhu! Und dann wird noch mal ein bisschen die Hand wegklappen. Die sagen, da mein Schaf doch, das darf dann noch seine Tortillas. Warte mal. Wow! Oh, was ist von einer Mess doll ist. Du, check. Papa! Du, dann mal ich von ungefähr 10 Minuten geknetet. Weißt du, was wir dann tun? Das ist sehr, sehr wichtig. Das ist sehr wichtig, dass je warmes Wasserbrocken zum den Deeg anrühren. Und dann nehmen wir den Korn, der ein klein bisschen Deeg Mehl nimmt, das dort. Und dann, weil den Deeg ist nur an der geknetet. Ja, erklär, nu zijn we hieruit. Nu wou den Deeg hier zo zitten met zo'n fijn runden bol melken, check hem al. Auw! Okay. Dan doen we den hier zo zitten aan. Dan laten we den van ungefähr een stuk, vielleicht 15 Minuten of vielleicht sogar eine halbe Stunde rühren. Want je is aber deze van hunderten den rühren, wanneer nicht leiden dan, weil diese Klock, die wordt nicht leiden. So da wollen wir den Luten von ungefähr eine halbe Stunde rühren. Und dann, weil wir Tortillas merken, wir merken von der sehr, sehr besondere Schobeln. So, die wollen wir doch von der Brocken. Na ja dann, nu hat diese Klock oder die Deeg eine halbe Stunde gegangen.
En nu willen we staan hier een beetje een lenkelje wars maken. Je vroeger verstoen je beter en alles in een beetje aan te snijden. Doe je alles proeven naar nu in een beetje te snijden. En nou wat we dan doen, dan maken we bolletjes. Dus ik zijn kan ik daar dan een beetje van onze even en dan toopje nemen en dan bolletjes maken. Ik weet zo wat al aan jaren tweebakjes gemaakt, die doen je dan al met per heen. Tegelijk. Maar hier bij Strookland doen we dan met één hand. En dit is een deeg wat voor linkse mensen gemaakt is. Kan je dat met de linker hand die bolletjes topen. Zo nu wil je alles van alles bolletjes maken. En dan kan je zijn, ik doe die dan nog met plaut trekken en doe meel aan dokken. En weet je, dan braucht er zeer weinig meel waar ze staat uit om uitrollen. Oké, hier hebben we mijn grootmama eeral gehad. Dat heb ik moet je arven. Dat zal even 80 jaar oud. Dat rolt al meest vanzelf. Toen heb ik al pij en kuken en ergens wat van die uitgerold. En dan van die al wat tortillas met die. Kan je zijn, dat braucht niet veel meel om die uitrollen. Maar die is heeft met z'n allen plaatje maken met een meelijzul en dan een beetje met een hang met z'n plaat maken. Dat rolt zich plus zo zeer fijn. Waar we die eerst rond uitrollen, waar je rond de tortillas leggen, dan loopt die rond. Maar van daar wil je maar feierkontje. Wat je dan doen, burritos maken, dan is het niet zo'n bel deeg. Dan rolt het voet smakelijk op. Nou ja, dat is hebben nu smakheid. Nu worden onze feierkontje tortillas gebakt. En ik heb maar zo'n halt, we gaan een beetje optrekken en dan met alle even reinbaken. Ik laat die worden van die zeer schijn smaken. We gaan door bijzondere schobelen voor die golle charros. Ik laat van die waar waarschijnlijk onkas gaan. Einfach het onkas op schijnen. Nu worden die alle baken en dan wil je zijn, kan waar smaakt zich opvliegen. Wat leef je door van? Check hem mal dit. Feierkontje tortillas. Oh, zo smaakt krak je weer rein. Dan zou burritos maken en dan rollen ze zo krak, check mal dit. Zo krak lik op en er steht er runde tortillas. Ik zijn vielleicht de eerste in deze zon wat feierkontje tortillas heeft gemaakt. Maar weet je wat? Proef dat mal. Dat geeft einem een zeer schijnend gevoel. Oh, nu kijk je mal. Hier hebben we wat van Strookland. Frijoles charros. We gaan daar alle soorten mankjes smeten. 3 soorten peperschouten en seppelen en wer weet niet wat alles. Steak en wars en chorizo, seppelen, seppelleuk. Wat immer we kunnen in de kerk vinden, dat hebben we hier alle mankjes smeten en daar gekert. Nu willen we met onze feierkontje tortillas ovenkast gaan. Ja, check hem al. Hebben we hier 5,5 liter schobelen, charros, Strookland charros schobelen. Once de airfryer en dan hebben we ergens een tijd schobelen eruit. Oké, van hier hebben we zeer einfach het onkas. Hier hebben we schobelen. Wat ze naam frijoles charros. Ja, check hem mal, wat er nog van kerken. En doorheen haak zo'n eerder kampje, dat ik dat abhaken. En dan de schobelen doen en dan kerken dat door, check hem mal. Zelfsgemerkte feierkontje tortillas. En nu willen we onkasseren. Check hem mal. Dat prizzelt nog hier zo. Zeer schijn. Nu willen we onkasseren. Kijk je meer naar ook en reden we het nächste Mal. Dankeschön.